Zonder education kom ik aan je huisje. Hij komt ze nou delete voor is ik aan de meisje. Ik wil nou delete van ik ga je zo feed kan je rippen gewoon chicken en met zippen gewoon. Ik zie van die talen verliet. Ik het naar mijn own delete en dan ga ik gewoon jou die feed kan je. Ja, chicken. Ik het lip, ik het ziek van jullie allemaal freak. Jullie allemaal rip, totale fucking freak. Nog had ik je opgeniet van ik steek. Ik aan meisje kan ze wel freak. Was je assa nog niet kei. Ze was les en ik vind kei. Nou wat ik kei is natuurlijk, dus ik kan met een panka kap die me gefrit. Ze is aan de kei, ik laat je vast kap zo op de straat. Hond op piraten van ik is ook aan. Klaargemaakt me niet terug. Klaargemaakt me niet eens. Klaargewacht en ik heb toen mensen. Allemaal mijn mensen buiten kan ik met traintjes. Ik heb nog geweest wie is ik mijn broer. Ja. Ze kan niet kijken. Allemaal liet mijn naam gauw die lijn. Allemaal liet mijn ook op die lijn gauw gekregen. Tijdens ik kon ze schoon in je piets van de ring. Hij piets van mij vast, ik hou van niet. Ik wees aan niet zo rijdt, want ik ga je delete. Stel gewoon een pakje en ik ga je delete. Kijk je, man en hij dank van zich van mij die feed. Nou weet ik zei van mij gewoon delete. Het is in je kop, wat ik dank is jou. Mijn van ik is alleen. Ik is 12 jaar oud. Het is fucking 30 jaar oud. Want ze is de oud van mijn leek. Als ik weg in de piek. Als ik trap in de prik, dan weet wist ik. Allemaal nou respect van ik zoek aan die. Potravier is potravier. Achterna gaan ik kapot achter de zongen. Ik heb die longen. Ik heb die lood. Ik heb die koot. Namens het ja van ik ga je die lied. Jij meisje kan zitten in het. Ik heb een lied. Ik heb een fit douche. Ik heb een fit douche. Ik heb een lied douche. Als ik ga douchen, dan ga ik aan met douche. Ik wil dus zoeken nog van die fucking beat. Nou die ik kan van je feed. Mijn phone is hard tussen beat. Ik wil nou die lead wordt. Ze kan mij die feed. Nog wat ik van jou die lead. Als ze mij die feed, zal ik jou opklap tussen fucking lead. Zet je kop van die delete kop. Ik ga je nou delete van ik het om niet. Ik heb het om maar geweest. Wie zei die kop?